Er is geen kat te vinden boeten. De eigenaars hadden de besten binnen uit angst voor een kattenhater die benammen actief is aan de noordkant van het dorp. Van de vermiste katten is niet meer wat vernaam, maar kwartlien binnen er 4 dieren weer omvang. 12 van de 4 poezen van de familie Popma binnen het slachtoffer worden. Couscous en vlekje. Couscous en vlekje. En wat is er maar gebeurd? Nou, dat weten we net, maar die binnen kwijtrekken. En nou ben ze wel weer van, maar die wint dus wel dood van. Die wien deer. Ja. Ouder dan jaren binnen hier al zo'n 40 katten die bekend binnen, die het verdoen binnen en net weer omvangen worden. En dat is nu zo nuver. Dat er geen enkele kat weer omvangen wordt. En wij gaan dus nou kwartlien binnen er 4 katten weer omvangen. Er is sectie dienen op de katten. Vergiftiging lijkt het de oorzaak. Zo'n juster worden de folders verspraat. Meesten worden oproepen vermiste katten te melden op een speciale website. Er binnen nu al haast 50 meldings. Katten die we weer omvangen hebben, die binnen dus redelijk 4 jaar wij weer omvangen. En in droege sleert smeten. Oh. En die is er dus gewoon stiekem bij van alle kanten. Dus die doet het heel bewust en heel stiekem. Amivedi, de landelijke stichting die het eigenaars en vermiste besten bij hen brengt, inventariseert de meldings. De vrijwilligster van Zuidwest-Friesland dwat daar op televisie neer toe te sissen omdat ze benauwd is voor de kattenhater. Nora had nog een boodschap. Als er een hekel aan is, dan betekent het eigenlijk net als ze direct diermeismeidje. De politie is op de hecht gebracht, maar die kan niet advan zolang het ze de dierder of dierders net op het dier betraapje.